Goed, en hier zitten dan nu 7 dassen. Ja, hier zijn enkele weken geleden 7 dassen uitgezet. Hans Bovendeerd uit Zwartbroek vreest het ergste. In de buurt van zijn akker zijn 7 dassen uitgezet. Ja, ik hoop dat het hierbij blijft. De dieren waren wees en zijn door stichting Das en Boom grootgebracht. En nu moeten ze weer terug de natuur in. Eerst nog met een hek om de burcht, maar binnenkort mogen ze vrij rondlopen. Het is de bedoeling dat hier in circa 3 maanden hier zitten. Kunnen ze een beetje wennen aan de omgeving en aan de burcht. En dan wordt langzaam het raster weggehaald. En dan worden ze nog wat bijgevoerd, totdat ze het volledig zelfstandig kunnen. De boeren in de omgeving zijn bang voor schade aan omliggende akkers. Dat is begrijpelijk, hè? Dat is begrijpelijk. Maar je moet het ook in perspectief zien. Bijvoorbeeld mezen doen voor bijna 500.000 aan schade. Kleine vogeltjes die we elke dag voeren op het balkon. Dus die das die doet wel zeker schade. En voor die schade moet je de agrariër wel helpen. Maar ook in perspectief zien. Dat is ook de realiteit. Maar zo simpel ligt het volgens de boeren niet. Je moet eerst kunnen aantonen dat de schade is veroorzaakt door dassen en niet door bijvoorbeeld wilde zwijnen. Want in dat laatste geval komt de schade voor eigen rekening. De LLTB ziet liever een beheerplan. Kijk, dat er een aantal diersoorten in het vrije wild leven is prima. Maar in Nederland is het dusdanig kleinschalig, daar zal ook een beheer bij horen. En niet alleen uitzetten. Ja, dus moet de agrariër eigenlijk gewoon niet zeuren dan? Nee, die agrariër heeft wel een probleem en dat probleem moet ook opgelost worden. En ook op een dag als vandaag werken we daaraan om dat samen op te lossen.